en wij maar samen gaan. Ik wil al 3 dagen aan een touwke, mi lekker menke, mi lekker menke. Het is niet dat we meer vertrouwen, maar met naar huis toe gaan, dat zie ik niet gauw. Ik wil al 3 dagen aan een touw, en wij gaan samen, en wij gaan samen, en wij gaan samen fijn op sjouw. Op het alt bij ons toe zit nog Wilke, Maan en Doe. Ja, die 3 maken zich door het leven gaan niet zo. Maar in ieder huis doet zich altijd wel wat voor. Soms met 1 of met 2, maar ook wel eens wat met 2. Wette wat wil wat wij weten, wat wilde waar zich voor. Door je denkt dat u dat drinken, dan het in dan 3 dagen door. Manus mond tot mensen, kindermot, en wetten met muntjes mot. Wil het wel, voor de witte worden wilde waar zich voor. Onze wiel, het de nacht, wel het meest van onze vaart. Hé? Ah, krum hè? Kom maar letten. Dan kunnen we weer. Even oppassen, dames en heren. Hier achterin. Tuut. Je doet het niet. Ja, dat is kapot. Stik er maar rustig op. Wees zeker dat je netjes komt. Goed zo, Dine, staat hij. Even een proefopname maken. Ja? Even proef, hè. Shot 1. Goedemiddag, kijkers, luisteraars vanaf de Veemarkt in Horst. Heet ik, Joop van Mekkeren, u welkom. Gaat u zo, Tines? Goed zo. Nou, dan doen we het nou voor echt, hè. Oké? Goedemiddag, kijkers, luisteraars, ter land, ter zee en in de lucht. Ons programma Onder het Maaiveld komt vandaag uit de plattelandsgemeente Horst, gelegen tussen Meterik en Wildersloot. Het plaatsje Horst met een inwoneraantal van ongeveer 2000 zal u wel niet zo bekend zijn, maar de namen Meerhorst en Lodal zullen u als toerist niet onbekend in de oren klinken. Zoals u weet hebben wij het vorig jaar tevergeefs getracht het boerengezelschap van tante Bet uit Venlo voor onze camera te krijgen. Maar dat was veel te duur en we kregen sowieso geen parkeerplaats. Dit jaar hebben we zelf het heft in handen genomen en wij bevinden ons nu aan de veemarkt van het boerenplaatsje Horst. Onder het motto: wat de stad niet lust, dat vreet de boer wel. Volgens de mij bekende informatie had op dit moment het folkloristisch gebeuren een aanvang moeten nemen. Doch ik bevind mij slechts in het schamele gezelschap van een handjevol boeren, burgers en buitenlui. En wat iets meer zijn. Wij zullen trachten van hen iets meer te weten te komen. Volg je me, Tines? Oké.
Meneer, weet u misschien wat er staat te gebeuren vandaag hier? Extra boerenbruiloft, hè? Een bruiloft? Ja. Maar wat houdt het dan verder in? U weet het misschien? Nou, Sjaak en Helma gaan trouwen volgens mij. Dan gaat er iemand trouwen? Oh, ja, maar wat is het nou precies dan? Hoe zit dat nou precies in elkaar? Weet ik niet. U weet het ook niet? Nou ja, hoe kom ik daar nou aan de weet? Ik zal eens even vragen. Weet u, meneer, weet u misschien iets? Nou, Kel, ik weet er alles van wat we wilden weten. Wat zegt u, meneer? Ik kan ook nog een keer in een appel bieden, dit is nog een echt serumstrijpje. Die ken ik niet. Wat is dat, een serumstrijpje? Een appel. En dat smaakt wel. Lekker, lekker. Wat wilde u weten, Kel? Ja, maar ik weet niet wat er staat te gebeuren vanmiddag. Misschien kunt u mij dat vertellen. Jazeker. Wat wil u weten? Hoe laat begint die folklore hier? Folklore, borenbrullen bedoelde toch? Maar hoe laat, dat weet ik in zo'n oude Horst. En als het op zijn Horst regiert, dan duurt het nog wel een kwartiertje. Oh. Ja, dat weet ik nog niks natuurlijk. Ik zal eens verder vragen. U misschien, meneer? Wat wil u weten? Nou, wat is uw naam? Koster. Ja. Je herkent meteen het Roomse zuiden, dat hoor ik wel. Maar waarom staat u hier in zo'n vreemde kledij eigenlijk? Vreemde klierkel. Je moest hier ook zelf aan eten. Dat liep er nergens op. Zo'n viers vandaag hebben we een andere box trekken en een andere muts zetten, want is ik een nachtse Hollander of nee? Ja, helemaal. Uit Hilversum, ziet u wel, van het Polygoonjournaal. Joop van Mekkeren. Kent u wel van radio en televisie? Ja? Ja, die kijk toevallig, ja, maar Bonemoerdijk zeker, hè? Bonemoerdijk. Helemaal boven de moeder, ja. Waar het leven goed is nog. Weten wat ze vroeger met die mensen deden hier in Horst? Wegjagen. En Hielgouden wegjagen in het Horst. Kijk, kom vrouw Hugo, ik werd een stondziek van de kerel. Heb je dat, Ines? Jammer. Nou, eens even kijken, nou ligt het eraan wat er nou gaat gebeuren.
Ja, dames en heren, daar... Ja, kom je eraan, Tinus? Voorzichtig met die camera, jongen, dit is pas een nieuwe. Je kunt er niet zo gauw mee omgaan. Hè? Als een nieuwe polyfooncamera. Kijk uit. Kijk uit. Er schijnt toch wat te gaan gebeuren, dames en heren. Filmen, Tinus, kom op. Beste kijkers, na de klanken van deze boerenkapel verscheen hier een fraai gezelschap in de kleuren zwart, wit en goud. U bent natuurlijk de prins, meneer. Goedemorgen, zeggen we hier. En dan, ik ben Niemes. Zo, dit is dus Niemes. Wat moet je hier? Hé! Wat moet je hier? Bedoelt u mij, meneer? Dinik Avies! Dit bedoel ik ook! Oh, u bent het. Ik heb u toch gezegd op de verloving dat ik terug zou komen met de bruiloft? Interesseert me geen zak! Ik sommeer u hier neven mij te komen! En per zand uw ventvergunning te tonen! Hollander! Ja. Meneer, luister nou eens. U ziet het toch, ik ben van het Polygoon-journaal uit Hilversum, weet wel. Helemaal uit Hilversum, kijk. Polygoon Hilversum nou, ja. Hen! Ik ben veldwachter Kuinders met K. Veldwachter hier in Hos. Dus de baas, ik hanteer heer de wet. Maar meneer, dan moet je eens luisteren. Ik kom helemaal uit Hilversum en u kunt dat zo. Niks te meneren. Voor O ben ik nog altijd veldwachter. Begrepen? Hoor. Ja. Wat moet hij? Oh ja. Hier. Daar kunt gij met uw toverlantaarn plaatjes maken. Hier en nu. Neven de lijn. Ik snap er ook niks van hier. Daar kunt gij geweren. Homse Zuiden. Snap. Van harte welkom, prins Toorn de Tweede. Prinses Annemie, Vos Niemes en het ganse gevolg. Burgers van Horst. In naam van het openbaar gezag ordeneer ik, veldwachter Kuinders, met K, dat gij daar blijft staan. Dat gij allemaal, o moederhand, achter die ijzers blijft en klapt wanneer het nodig is. Klappen. Dat gij nou muziek maakt. Ja, dat is een bevel. En dat dan de familie kan komen. Kapel met langzak.
Tinus, draaien. Even een interview. Meneer, mag ik vragen wie u bent? Ik ben Harry van Bos, de chef. Ik ben de vader van de broer. En dat is mijn vrouw. Ja, ik ben Albertina van de Vrouwenboer. Kijk, en dat is ons dochter. Komt jij er plekjes van maken? Ja, wat dacht u dan? Kijk, Tinus die is een draaien. Kunt dat op een film? Waarom vraag Oost dan niks? Want ik ben Tom van Bielenberg in Tour. De vader van de broedergang. En ik ben de moeder, Anne van Melkboer Jet. En ik zeg ook, er is nog nooit zo'n schone jong bij over het journaal geweest. Tja, dan moet ik eens even... Hoe hebben jullie elkaar leren kennen? Op goed geluk natuurlijk. En u hebt er wel een groot feest van gemaakt. Zijn deze mensen hier allemaal uitgenodigd? Of zijn dat gewoon alleen maar nieuwsgierigen? Nee, bij ons zeggen ze altijd, ongenuurd kunt ook. De eerste die nieuwsgierig is, dat zie je geen man. Meneer Van Mekkeren. Ja, meneer. Is de burgemeester ook hier? Ik wil de burgemeester ook... Hoi, wat? Meneer Van Mekkeren, nogmaals, ik beveel u met de hoogste spoed of nog eerder met uw heel filmgeneuk daar op te krassen en daar te gaan staan. Heb je dat begrepen? Dat is een bevel, jij kunt daar gaan staan. Hollander. Thans verzoek ik het bruidspaar 1 stap naar voren te doen, hier tot waar ik het kruisje zet. Namens de wederzijdse familie heb ik, veldwachter Kuinders Metka, de eer u voor te stellen ons boerenbruidspaar en wel Jacques van Hermansgrat van de Schaak en Melanie van de Statie en Helma van Kreitenbergs Herman en Bertha van de Lichtenberg. Oké, hè? Vader Tom zal wel blij zijn dat hij zo'n schoondochter heeft gekregen. Ja, zie er maar eens staan. Wat een pronkstuk. En van alle kanten goed afgewerkt. Daar ben ik het gans mee eens. Kijk hoe moeder vroeger ook zo'n staatsvrom is. Oh, denkt u weer terug aan vroeger? Toen hadden we al oud keer nog gekeken. Gekeken wel, vrouw, maar niet aangewezen. Trouwens, de zoon van ons, die mogen ook zien. Niet, Helma? Ja, pap. Nou is hij nog van oom, maar dadelijk. En die laat ik nooit meer gaan. Tenminste, vandaag niet. Helma, je ziet het lekkerste pruimke uit de krenten weg. Je ziet me net een stukje butterfly. Vind ik je ook niet meer eens, hè? En stiert dat ook op de film? Maar wanneer wordt er nou eigenlijk getrouwd? Ja, snel. En een beetje gauw, want het is maar voor 1 dag. Was meneer pastoor? Den hij er al lang moeten zien.
even de leesbril opzetten. Dierbare geluivigen, of zoals ze heen zeggen, leef dreumelinnekes en dreumels. Voordat het trouwigheid beginnen, moet ik toch nog even iets zeggen. Er is nog een gekal geweest over dit broedspaar. Moeder Albertina zou samen met vader Ton bij Kampsplaats op de shelf hebben gezeten en het hebben gedaan. Wie ik dat huurde, heb ik eens diep gepraktiseerd. En bij mezelf gedacht zo. De mensen hier zijn nog allemaal tamelijk braaf. Die gooien naar een pauze, gaan nog geregeld te biechten, Albertina en Ton ook. Nou mogen de pastoor natuurlijk geen biechtgeheim verrooien. En dat doe ik ook niet. Maar ik mag wel zeggen wat mij niet gebied is. Albertina en Ton hebben het niet gedaan. Want anders heb ik het geweten. Nou stond er vorige week in de gezet van Huub van Lieshout, die ze heden Echo nemen, dat Helma en Jacques al lang samen woonden. Van Leuteren hij zelfs de matrasuren piepen en zijn vrouw ook. Nou moet hij zijn vrouw maar eens naar laten kijken. Mijn maag zegt vanmorgen nog tegen mij, meneer pastoor, zegt ze. Wij wonen nu al langer dan 35 jaar samen onder één dak. En het is nog altijd goed gegaan. Nou, wat leuteren ze dan toch? Ik vind dus dat er getrouwd kan worden. Meneer de veldwachter. Is het trouwen voor de wet al allemaal geregeld? Zeker, meneer Pastoor. Alles in orde of niet, burgemeester? Knikt maar. Hij knikt. Dan verzoek ik beide ouderparen naar voren te komen en mij mede te delen wie als getuige deze onechte huwelijksvoltrekking zullen aanhoren. Wij hebben gedacht aan mijn neef, aan Ger van Woest en Toon en zijn vrouw Jo van de Witte van Jansen. En ik heb gedacht, laat eens maar die doen zijn ouderen nemen. Ja, eerlijk gezegd, kost me dan niet goed neven. Een Toon van Hezen dienst in min en Ann van Langenbertje en hij te vragen. Ik heb op de gemeente al iets over beletsel en huurwijen. En ik dacht toen al, dan geeft me verdomme een tunke bier even de naas. Dorrie, Toon, je draagt het toch eens aan een keer. Als er 4 is, zie je er lichtig bij en geen rok. Maar dat hoeft er nog niet zo te laten blijken. Ja, maar en ik ben al dat ik hier ben gekomen een vliegen te vangen. En ik kan toch zo van duchtig eten en een stevig glas bier. Wat men er niet doen. Jazeker, gevraagd is gevraagd. En gezaag is gezaag. Trouwens, Toon, hoe komt die aan die sigaren? Die menige of die? Het is hier nog van een verloving. Nou, stelletje herriescheppers, zie je maar. Denk toch eens aan de schone dag voor het broedspaar. Daar hier het in de eerste plaats op. En ik Perpetuum silentium. Perpetuum silentium. Zwijgt stil, gij allen. Gelovigen, niet-gelovigen en hele lauwe. Ik richt mij tot u allen
om u te doen beseffen dat het niet enkel een feest is dat u hier naartoe heeft gedreven, dat niet enkel de muziek, de drank en de aantrekking der beide seksen u heeft doen besluiten hier allen aanwezig te zijn. Nee, mijn dierbaren, bedenkt dat hier voor u staan een man en een vrouw die elkander het ja-woord gaan geven. Een bloeiende liefde, welke is uitgegroeid tot wat zij vandaag zullen worden. Een onecht bruidspaar. En dan richt ik me nu tot de ouders van de bruid. Hai van Bossensef en Albertina van de vrouw Boom. Kunt gij u verenigen met de onechte echtvereniging van uw dochter Helma met Jacques, zoon van Ton van Bielentoens-in-den-Bert en Anna van Melkboosjet? Maar meneer pastoor, dat je dat nog vraagt, dat hebben we het al lang laten bleken. Kijk wat hij zegt. Voor ons is het al lang in kannen en kroeken. Antwoord alleen met ja of nee. Ja, meneer pastoor. En u, ouders van de bruidegom, Ton van Bielentoens-in-den-Bert en Anna van Melkboosjet, kunt gij u verenigen met de onechte echtverbintenis van uw zoon Sjaak met Helma, dochter van Hai van Bossensef en Albertina van de vrouw Boom? Ja, nee, meneer pastoor. Ik zeg niet nee, ik zeg ja. Schoon gezegd, vrouw. Mine zeggen hebben ze, meneer pastoor. Doet hij van ouder maar gauw over in. Antwoorden met ja of nee. Ja, meneer pastoor. Nu beide ouderparen hun toestemming hebben gegeven, richt ik mij tot het bruidspaar. Helma, zult gij voortaan iedere dag de patatten schillen en indien nodig het kruis in Jacques in boksen verstellen? Ik vraag u, bruid, bekend kleur. Bent u er tegen of bent u er voor? Voor natuurlijk. Jacques, zult gij voortaan helpen met schottelen wassen? En als het moet ook de patatten jassen? Ik vraag u hier om niet te liegen. Bent u er voor of bent u er tegen? Ook ervoor natuurlijk. Gelukkig. Getuigen. Toen van Heesemins in Dien en Ann van Langenberts in een Hai. Hebt gij het ja-woord verstaan en begrepen? Meneer pastoor, wat mende? Stel over, ik zeg nee, dan geeft me toch een tunke beren even ernaast. Dus, in het belang van de gemeenschap, en mezelf natuurlijk, zeg ik ja. Toen, je hoeft alleen maar ja te zeggen. Zeg dan ook ja, dat doe ik ook. Ja. Fijn. Ger van Voestentoen en Jo van de Witte van Jans. Heb jij het ja-woord verstaan en begrepen? Ja, maar gevraagd is gevraagd. Je hebt gevraagd of ik ja wou zeggen. Dus zeg ik ja. Ja, zeg. En ik zou de laatste zien die nee zit. Ik zeg ook ja. Bruidspaar, als blijk van uw onechte twee-eenheid steekt gij deze ringen aan malkanders vingers, zodat ik uw ja-woord zal kunnen bezegenen.
In de naam van de Dreumel. En de Rosa. En verder Niemes. Thans zijt gij in een onecht man en vrouw. Als zijnde 2 handen op 1 buik. En welke buik, dat is mij om het even. Blijf dit zijn tot duister avond. Maar, bedenk wel. Gaat en vermenigvuldigt u. En gij zult zijn 1 vlees, zal vandaag de dag niet gelden. En laat de kleintjes tot mij komen, kunt ge wel vergeten. Want we tappen straks in de hal alleen maar grote. Halleluja! Halleluja! Ja, daar is het nog mee, misschien hebt het nee al gehuurd. Bij ons op het veld, hoe het is er verteld, Marie op de buurt. Die hebben maar samen de kusters afnamen te varen, en gaan zich mee. U is heel wat te verder, de buurt en het geld, ons leiden niet op de wereld. Och man, kom heel veel aan, en weg te laat. Als de koeien loeien en de boeren horen weer eens vloed, stieren sunken aan de hemel, gele kriebels in de lucht. Scholaan op plunkjes, vlucht aan op plunkjes, en er aan hier nog aan gepand, dan kunt en boeren, boeren worden in ons Oosterreumerland. Jo is vervlogen, het is ongelogen, maar pap hij toch weer eens geleerd. Toen om het besloeg en zijn leefde geen moed, is Jansen door Streumel heen. De mekjes die wachten, toen dansten en lachten, en toch aan wat nodig is goed. Pluk heel op het plunketje, hier is het sukje, het is de naad niet de oorjong. De moraal van dit verhaal, dat zingt de ganse zaal. Als de koeien loeien en de boeren boren weer is goed, stier het sunken aan de hemel, de kriebels in de lucht. Schoon aan op plunkjes, vlucht aan op plunkjes, en aan hier nog aan verpand, dan kunt en boeren, boeren brullen in ons Oosterreumerland. Dankjewel, knieën, drogen, dat werd het vlot gezongen. En bruidspaar, Jacques en Helma, nogmaals een stap naar voren tot aan het kruisje. En thans beveel ik u, kust malkander. Na deze bezegelende en diep ontroerende kus heb ik, veldwachter Kuinders, de eer u de laatste spreker van deze middag aan te kondigen. En wel niemand minder dan veldwachter Kuinders met K.
Meneer pastoor, mag ik nou een oorlijsbril lenen? Boeren, boetelui, gij, ingezetenen deze gemeente en alle die vandaag denken van nature ondernemend te zijn. Zometeen zullen gij tussen de bloemdijk door bijeen werden gedreven naar de grote hal, waar wij ten bate van de Rosa en onszelf de plunkes is duchtig boete zult mogen zetten. We gaan er door een echt alderwets viers van maken, maar ik, veldwachter Kuinders met K, waarschuw ook. Maak het daar niet te modern. Nee, daar zien al plank zat afvertummerd. En pas op, want het stuk aan. Tegenover modern het de plankenvirus wederom toegeslagen. En probeerde toch modern te doen, dan slaat het de plank mis. Of je hebt er een voor op kop. Over modern en plank gesproken. Zo'n voormalige journalist, die minde ook modern te moeten denken. En wil als beginnend en geprivatiseerd ondernemer een moor van plank om zich bouwen. Daarmee ook zijn eigen plekske grondheid. Of zou hij misschien een eigen privé schuttingkrant willen beginnen? Ja, maar daar wel doet ongesteldheid van zijn naberen. En vooral van een buur die meneer uit Baarlo, Balder, zoals we hier zeggen. Die nou op zijn hoes en een stok bij moet bouwen om over die moor te kunnen kijken. Maar Dreumels, wat valt er hier eigenlijk nog te bekijken in Horst? Bijna iedere tom wordt volgebouwd. Waar vroeger Buisse meulen draaide, daar draait nou de Patonmeulen. Wij kunnen ons huis bijna niet meer vinden. En straks botst het daar dat het zo rammelt en de veldwachter maar schrijven en dan begint het geleuter. Alleen die lege tomp daar bij Bakkers Pietje schijnt niet zo in den trek te liggen. Pietje is leeg, Van Daal is leeg, de Nebo is nog leger en de winkel neven de nieuwbouw, daar zijn de meubels ook verhuisd, ook leeg. Ik, veldwachter Kuinders, noem dat geen Horstpromotie, nee! Wat moeten die mensen uit de stad wel niet denken als zij van die kant Horst komen binnenvaren? Plaats door dan en stoplicht en wat kan mij het schelen al staat het altijd op groen? Maar het werkt wel. Horst ondernemend. Ik, veldwachter Kuinders met K, plaats hier een vraagteken bij. Pak voor mij dat tweedehands gedeuns hier. Meubelen, platen, speelgoed en die klerenwinkel. En wat een gewarrel. En nog poppen ook. Helaas,
En met enige schroom moet ik zeggen, ook de burgervader is uit de tweede hand hier in Horst. Edoch, gelukkig is de deken splinternieuw. En dat is hem ook af te zien ook. Halleluja. Nog splinternieuwer is Toos Buijsen. Ja, wethoudster klinkt voor haar ook beter dan raadslid. Eindelijk kan zij nu ook eens de baas spelen over Aristas, die ze in Venray, en daar zien ze niet gek, hard nodig zullen hebben als artikel 12 gemeente. Haha, artikel 12 gemeente, dat zal ons als agrarische gemeente met onze melkkoeien, Meerdal en Lohorst, waarvan het quotum niet wordt verlaagd, nooit overkomen. Kijk, dat noem ik van nature wel ondernemend. Want boeren en boetelui, bedenkt wel, iedere kei van dit Horster erf waarop gij nu moogt staan, is een erfenis van onze gewaardeerde en hooggeachte toerist. Ten slotte zorgen zij voor de klamotten. En dat klinkt vazol als muziek in de oren. Horst promoot zich als agrarisch centrum. Peert voor de deur en champignons neven het gemeentehuis. Gelukkig ter neven jou. Want het ikem hier champignons als paddenstoel. Verse groenten en fruit aan die kant op de stoep. Alleen voorziene wagen te parkeren, het die denk ik en de kroewagen nodig. De glascultuur is zelfs opgerukt tot voor de deur. Kijk, zoals de harmonie bij de opening van ons zwembad. Maar wat zul je het? Iedere appelenboom laat wel eens een peer vallen. Horst ondernemens. De doe-het-zelvers groeien als kool. De nieuwe winkelpanden schieten uit de grond als paddenstoelen. Bij Heijer ook. En de Rabobank denkt met hun mee. Horst promotie. Horst kreeg duidelijke kleur. Wat wilde met zo'n kleurrijke figuur als prins Toen den Tweede? Die maakt Horst groot, al moest hij ook klein beginnen. Dat menke is zo beroemd dat een Dreumel heeft besloten een jaartelling weer op 0 te zetten. We beginnen met het jaar 0 na Christiaans. En nu kom ik tot het uitspreken van mijn felicitatie. Een gelukwens aan ons boerenbruidegom Jacques en aan zijn lieftallige gade Helma. Applaus. Twee jongelieden die in onze agrarische gemeente leerden wat boerenliefde is. En ik spreek de wens uit dat zij ook in de toekomst goed mogen boeren. Proficiat ook aan de beide ouderparen, twee families uit de richtige Horster boerenstand. Zij hebben ondanks veel gemekker en geleuter
hun onderlinge band weten te verstevigen middels de onechte echtverbintenis van hun bloedeigen kinderen. En gij, boeren en burgers, die van nature ondernemend zijn, verzamel u aanstonds in de grote hal en viert feest zoals alleen een Horsterboer dat kan. En ik, veldwachter Kuinders met K, verzoek u, hebt gij te diep in het glas gekeken, dan was dat voor een goed doel. Maar laat uw wagens op de parkeerplaats. Dan hoeft er niet geblazen te worden, want dat laten we graag over aan de muiltaler. En de enige bonnen die ik, veldwachter Kuinders, daar zal uitdelen, zijn consumptiebonnen. Wij zien ook dadelijk zometeen in de hal als boeren onderin. Smeer ook keilen, dan kunnen er tegen wie ze ook de hal uitvegen. En bij ieder glaas, dan denkt u maar, weer voor een goed doen voor de Lamsa. Dankjewel. Halleluja, halleluja. Voordat de burgemeester gaat praten, willen we hem eerst een klein geschenk geven. Want anders zien we straks in de meertaal en dan hebben we dat nog steeds bij ons. Een telder. Burgers. Oh, dat is prachtig, hè? Iets voor het nieuwe huis. Burgers, boeren, tuinders, mensen uit Venlo die vinden dat het AOC in Horsthuis hoort. Ik vind het, wie zei dat? Ik vind het geweldig dat ik hier namens de bevolking van Horst een korte felicitatie mag uitspreken voor Helma en Sjaak, ons boerenbruidspaar van Horst van vandaag. De Rosa, mensen. Er is hier in het begin wat gezegd van dat ze weg moesten, maar er komt nog een tijd dat de mensen de 06-lijn nodig hebben om te trouwen. Ik vind het geweldig dat zij dit voor ons doen, die al zo goed werk voor de mensen van Horst doen, dat zij vandaag hier rond het boerenbruidspaar staan. Ik wil eigenlijk één wanklank laten horen, muzikaal of niet, en dat is over de brief van veldwachter Struinders. Kuinders,
Kuinders, neem me niet kwalijk. Met K. Met K. Beste veldwachter Tuinders. Het is ondenkbaar dat u mij brieven schrijft dat dit bruidspaar gehokt zou hebben. De kaplaan heeft de luiken van omlaag gelaten. En wij bij de gemeente zeggen beter 1 duif of 1 doef, zeggen ze hier. 1 doef in het hok dan 10 op het dak van het gemeentehuis. Dus ik geef er ook graag mijn zegen aan. Heel het gemeentebestuur, inclusief Toos Buijsen, die vandaag niet hier kan zijn. Zij bestudeert het carnaval in andere orde. We zullen daar volgend jaar wel iets van ervaren. Wij staan achter dit bruidspaar, dit prachtige bruidspaar, dat vandaag in de onecht geboren is. Ik geef hen graag, ja geboren, dat kwam van dat hokken, dan denkt u meteen aan geboren. Ik geef ze graag een cadeau. Vanmorgen hebben wij BMW gehad, want bij ons gaat het altijd door. Hè? Bij de kasteleins gaat het altijd door, maar bij de gemeente ook. We hebben vanmorgen een BMW-vergadering gehad en nagedacht wat het cadeau zou moeten zijn. En Sjaak van der Sterre heeft mij zo even de cadeaus in handen gegeven. En omdat wij als college een werkgelegenheidsbevorderend beleid voeren, willen wij dit jonge boeren-echtpaar, als er iets scheef zou gaan in de boeren- en tuindersbranche, dat zal wel niet, want er zijn slimme mensen, de boeren en de tuinders. Maar als er iets scheef zou gaan en ze zouden moeten herscholen naar een nieuw beroep, dan geef ik ze graag deze kapperschaar en deze kapperskam. Niet alleen om zich hier op het Horstererf te kunnen vestigen. We hebben daar beneden, je weet wel, daar als je de trapje afgaat. In het kader van het revitaliseringsbeleid van de onderingang van het gemeentehuis. Een gelegenheid waar ze kunnen beginnen. Maar er zijn nog genoeg mensen in het buitengebied die graag geknipt en geschoren willen worden. Ik geef ze dat van harte. Ik wens ze een lange en een gelukkige dag toe vandaag. De 6e februari van het jaar 0 na Christiaans. Proficiat. En ik reken erop dat met de hulp van veldwachter Struinders er geen planken zullen komen die er nog niet op zitten op de Merthal vandaag. Na deze schitterende woord van onze burgemeester zeggen wij hem heel hartelijk dank, voorzichtig van de trapje af. Uiteindelijk zie ik blij met zo'n baas. Boeren en boetelui, we gaan nou zo langzamerhand opstellen en begeven ons richting Meerthal. En dan gaan we er eens echt alderwets tegenaan. Onderweg ergens op de route, er schijnt een wagen te staan met boerenmoes, dat kunt u zo gratis metnemen en dat wuigde tegen ons lieftallige Helma en zijn Sjakske. Tot straks in de hal. Dag.